Rijland wint innovatieprijs. Jeugd- en jongerenwerk 40 jaar. Het is vandaag 23 mei. Dit is het Pelemaasjournaal. Carla Brugman is de nieuwe lijsttrekker van PP2 bij de gemeenteraadsverkiezingen van 2014. Onlangs tijdens de ledenvergadering kreeg het raadslid de unanieme steun van de leden. Bij de vorige verkiezingen van november 2009 stond Brugman op de tweede plek. PP2 is al de 5e partij in Venray die met een nieuwe lijsttrekker het verkiezingsjaar ingaat. Het wordt de eerste keer dat Carla Brugman in haar politieke loopbaan de verkiezingslijst aanvoert. In de voormalige gemeente Meerlo-Wansum was ze raadslid en wethouder van de lokale fractie PK. Na de gemeentelijke herindeling op 1 januari 2010 ging PK samen met Lokaal Actief in Venray. Als nieuwe partij behaalde PP2 4 zetels. Het Rijland College is uitgeroepen tot winnaar voor de Samsung Onderwijs Innovatie Aanmoedigingsprijs 2013. De jury was unaniem over de brede toepasbaarheid van de projectinzending Digitaal delen maakt het verschil. Docent Nederlands Tom Voermans diende het projectvoorstel in. Het project is een blauwdruk voor een les waarbij je door middel van wifi en digitale technologieën de leerlingen vernieuwend en beter onderwijs biedt. Nou, bijvoorbeeld bij les Nederlands, waar je schrijfopdrachten hebt. Nou, er zijn sommige leerlingen nog in de fase dat ze bepaalde theorie tot zich moeten nemen. Dat kun je door verschillende media tot je nemen. Niet alleen via een docent, maar ook via sites, maar ook via video. Sommigen zijn al aan het schrijven. Die kunnen digitaal dingen typen, opslaan, digitaal delen met anderen via bijvoorbeeld Docs of Google Drive. En dat bij elkaar verwerken, bewerken. En anderen die zijn al in een laatste fase waarin ze dat al willen presenteren aan elkaar. Voermans mag nu voor €10.000 aan digitale producten zoals tablets en laptops gaan aanschaffen. Het projectvoorstel vervangt overigens niet een traditionele les. Nee, absoluut niet. Ik geloof, tenminste als je onder traditioneel verstaat, de docent die heeft de regie over wat er in de klas gebeurt, dat blijft gewoon overeind. Ik denk dat zonder die docent dat allemaal in elkaar zakt. Omdat het juist de bedoeling is de docent meer of een grotere rol te geven in de klas, zodat die leerlingen gerichter kan helpen met vragen waar ze op dat moment mee zitten, in plaats van voor de klas staan en 30 mensen eenzijdig te woord staan. De digitale ontwikkelingen gaan nog steeds erg snel. Jongeren zijn vaak de eerste die al snel gebruik maken van deze ontwikkelingen. Het is daarom belangrijk om als middelbare school mee te gaan met digitale innovaties. Dat geldt dus ook voor het Rijland College. We hebben een aantal jaar terug flink geïnvesteerd daarin. We hebben ook mooie beamers en digiborden. Maar op andere fronten denk ik dat het nu tijd wordt om een stap te maken. Bijvoorbeeld naar tablets en Chromebooks. En hoe zijn de reacties van de leerlingen? Ja, die zijn heel blij. Ja, al meteen toen het bericht naar buiten kwam, kreeg ik al reacties. Ja, die kunnen niet wachten om ermee te starten. Begin volgend jaar wordt er gestart met het project en de nieuwe apparatuur. Op zaterdag 8 en zondag 9 juni wordt voor de 39e keer het internationaal judo-tournament Venray gehouden in Sporthal de Wetteling. De organisatie is in handen van judovereniging Venray. Dit jaar strijden 1500 judoka's uit 26 landen om de speciaal voor dit evenement ontworpen prijzen. Al 3 maanden voor de toernooidatum was het maximum van 1500 deelnemers bereikt. Op zaterdag 8 juni starten de wedstrijden voor jeugdjudoka's van 8 tot en met 14 jaar. Op zondag 9 juni is het de beurt aan alle judoka's van 15 jaar en ouder. Op beide dagen starten de wedstrijden om 7:30 en lopen de wedstrijden op zaterdag door tot 7:30. Op zondag wordt het toernooi rond 5:30 afgesloten. Stichting Jeugd- en Jongerenwerk Wansum viert aankomend weekend het 40-jarig jubileum. De stichting maakt dan ook alweer 10 jaar gebruik van hun eigen clubhuis. Jeugd- en Jongerenwerk is een overkoepelend orgaan van 3 jeugdorganisaties. Dus het Zandkasteel, Jeugdbeweging Wansum, die zorgt voor de kinderen van de basisschoolleeftijden. De Tiener Plus is voor de tieners, dus vanuit de basisschool, middelbare school. Die doelgroep valt daaronder. En dan hebben we de SOS, Midgard. Daar vallen de oudere jeugd onder, zeg maar. Is het nog populair? Ja, maar het blijft een spanningsveld in deze tijd. Want de kinderen hebben natuurlijk heel veel te doen en heel veel te kiezen. Dus het blijft spannend om het aantrekkelijk te houden. En vooral in deze tijd moeten kinderen keuzes maken.
De Stichting Jeugd en Jongerenwerk heeft de jeugd in de 40 jaar ook zien veranderen. De ledenaantallen van de jeugdbeweging en Tienerplus zijn constant, maar de SOS heeft een duidelijke terugloop in het aantal jongeren dat de SOS bezoekt. Vroeger hadden we weer veel vriendenclubs in Wansum, zeg maar, echte clubs van 10 tot 20 personen. Nou, die gingen dan allemaal naar de SOS. Maar die vriendenclubs van tegenwoordig, ja, dat is niet meer. Hè. De kinderen gaan toch in ieder hun eigen weg, hebben echt niet meer die grote vriendenclubs. En ja, dat wordt dus de laatste 2 jaar is dat echt beduidend minder geworden. We zijn, in het verleden hadden we zaterdag en zondagavond open, maar de laatste jaren is zeg maar alleen maar op zondagavond nog open, zaterdag, ja, dat trok al niet meer. Om het 40-jarige jubileum te vieren wordt er vrijdagavond met de kinderen levend tafelvoetbal gespeeld. Daarna is er een alcoholvrije discoavond voor alle tieners uit Wansum. Zaterdag 25 mei is er ook een uitgebreid programma voor de jongere kinderen. 'S Avonds komt er een feestband waarbij iedereen welkom is. 40 jaar is natuurlijk mooi om op terug te kijken, maar ook een moment om een blik vooruit te werpen. Voor de Stichting Jeugd en Jongerenwerk gaat er behoorlijk wat veranderen in de toekomst. In de toekomst, zoals jullie misschien wel weten, de Oude Maasarm, de hele dorp wordt zeg maar met een nieuwe rondweg. En we zijn, nu zijn ze zelfs bezig met een multifunctioneel centrum. Dus waar dus alles in één centrum moet komen, dat zou dan er ergens aan de Venrijseweg moeten liggen. En ja, daar gaan we dus de ogen toch op richten om dat te gaan verwezenlijken. Ja, wat houdt dat in, dat multifunctioneel centrum? Dat voor de jeugd in ieder geval, dat gemeenschappelijke ruimtes gebruikt gaan worden. En dat we daar dan straks een nieuwe toekomst gaan krijgen. Dat proberen we in ieder geval te bewerkstelligen. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het droog. Er zijn brede opklaringen. Overdag is het geruime tijd droog. 's Middags vallen er tijdelijk enkele buien. Het wordt zo'n 12 graden. Ik wens u een fijne avond en graag tot morgen.